Welkom bij Nox Spellenzolder, leuk dat jullie weer kijken. En dit keer wil ik met jullie een blik werpen op Shades of Tezla, de uitbreiding voor Mage Knight. Uitgegeven door WizKids. Je kunt dit spelen met 1 tot 5 spelers en je bent er ongeveer 1 tot 4 uur mee zoet. Ook een beetje afhankelijk van de hoeveelheid spelers en de ervaring die je hebt met dit spel. En deze uitbreiding brengt ons een aantal nieuwe elementen, waaronder een nieuwe held waar we mee kunnen spelen. Nieuwe scenario's waarin we de strijd aangaan met 1 of 2 facties. Daar krijgen we ook weer specifieke factieleiders voor die we mogen bevechten. Factiemonsters en factie-rewards. En we krijgen nog een aantal kleine extraatjes die je kunt toevoegen aan het basisspel. Dus laten we snel maar eens gaan kijken wat er in het doosje zit. Ook deze uitbreiding is bedacht door Vlada Swatil en een paar anderen hebben er natuurlijk aan mee gewerkt. En wij krijgen allereerst de spelregels in dit kleinere boekje, zodat die past. Maar de regels zijn daar ook een stuk kleiner door geworden. Dus heb je slechte ogen of ben je toe aan een bril, dan gaat dit niet helpen. Maar in principe staat alles, de verschillende scenario's en regels staan er gewoon keurig in. Verder krijgen wij de nieuwe factieleiders in de vorm van deze discs. De benodigde kaarten voor de nieuwe held met nog wat extra kaartjes. Een miniatuurtje voor de held en de diverse onderdelen voor deze held. We krijgen nieuwe monster tokens met speciale eigenschappen. En we krijgen de factietokens zelf. En nog een paar andere kleine tokentjes die we in het spel kunnen gaan gebruiken. Dat is wat we krijgen. Laten we eens gaan kijken naar een paar onderdelen van deze uitbreiding. Allereerst wil ik een korte blik werpen op onze nieuwe held, Bravelier. Deze held heeft natuurlijk, net zoals alle andere helden, een eigen set van 16 kaarten. Nieuwe speciale eigenschappen die hij kan ontwikkelen. En voor jullie beeldvorming, het is niet de meest unieke held in het spel. En hij focust zich voornamelijk op het manipuleren van verplaatsingen. Daar kan hij hele leuke grapjes mee doen. Het is een druid class. Het ziet er verder gewoon prima uit. Je krijgt een pre-painted miniature. Het ziet er een beetje vreemd uit. Het lijkt niet echt op het plaatje. Dat is een beetje een tegenvaller. Dit is niet de woeste, harige man die we verwachten. Maar vooruit het vol staat. Verder hebben we natuurlijk de 2 facties. Een van de hoofdonderdelen die deze uitbreiding ons te bieden heeft. Elke factie heeft zijn eigen leider. Factie tokens, dat zijn de beloningen die je kunt krijgen. En diverse monsters waar onderaan naast de hoeveelheid levens staat bij welke factie ze horen. En dat hebben we dan in 3 verschillende categorieën. Daar zijn verschillende scenario's voor bijgeleverd. Waarbij je soms tegen 1 factie of soms tegen 2 facties tegelijk gaat strijden. De monsters werken op zich op dezelfde manier. Er zijn 2 nieuwe eigenschappen toegevoegd. Dat zijn de Vampiric eigenschap en de Defend eigenschap. Een schildje en een vampierentandje. De Defend ability die triggert zodra je een aanval doet. Of dat nou ranged is of in de gewone combat phase. De eerste vijand die je aanvalt, die krijgt de bonuswaarde in dat schildje bij zijn defense value. Dus dat is iets waar je rekening mee moet houden. En mocht je meerdere vijanden tegenkomen met de Defend ability, dan moet elke Defend ability op een andere vijand worden toegepast. En de aanvaller, de held die aanvalt, mag bepalen in welke volgorde. En zo zou je er eventueel eentje uit kunnen schakelen voordat zijn Defend ability kan triggeren. De Vampiric ability herken je door dat vampierentandje en een hoektandje. Zorgt ervoor dat het armor van dat karakter omhoog gaat. Met 1 voor de rest van de combat voor elke unit die door zijn aanval verwond zijn. En door elke wond die hij met zijn aanval heeft toegevoegd aan een speler zijn hand. Dus daar wordt zijn defense wat sterker mee. Dus beide abilities spelen met de defense. Als je een faction character verslaat, krijg je zo'n faction token. Dat zijn kleine bonus rewards die je kunt gebruiken. Een kleine reference kaart zit erbij. En alternatief kun je ook ervoor kiezen om zonder de faction tokens te spelen. Als je dan een faction monster verslaat, krijg je gewoon 1 famepuntje extra erbij. En je kunt als huisregel ook zetten van joh, in plaats van dat je hem gebruikt voor de ability, kun je hem ook afleggen voor gewoon 1 fame.
Tot slot wil ik jullie nog eventjes wat laten zien van die Large Faction Leader tokens, zoals ze mooi heten. Die doen misschien een klein beetje denken aan onze vriend Volkaren. Ja, zo moet je het ook een beetje zien, maar ze werken toch wel weer een klein beetje anders. Ze werken in principe zoals gewone monsters. Zo val je ze ook aan en zo vallen zij ook aan. Maar elke keer als je ze succesvol aanvalt, dan reduceer je het level. Je ziet dat ze van level 1 tot en met level 12 kunnen zijn. En bij elk level staan verschillende statistieken. En om dus succesvol aan te kunnen vallen moet je een aantal aanvalspunten gelijk aan of groter aan de defensewaarde van de faction leader spelen op dat moment. En je mag er ook voor kiezen om meerdere aanvalskaarten te combineren om in één keer meerdere levels van een faction leader af te hakken. Maar dat zijn de twee grootste elementen die toegevoegd worden aan het spel. En daarnaast hebben we natuurlijk nog een paar bijzondere dingen zoals nieuwe tegeltjes voor op de map. We hebben de Hidden Valley en de Graveyard / Necropolis. En dan hebben we hier een paar Graveyard tokens voor die je kunt toevoegen, die ook nog in het spel komen. En je hebt dus de verschillende nieuwe scenario's waar je mee kan gaan spelen. Maar dat is wat de Shades of Tezla toevoegen aan het basisspel. En dan komen we weer bij de vraag, is het de moeite waard om Shades of Tezla toe te voegen aan het basisspel? Wat mij betreft absoluut. De nieuwe scenario's die je erbij krijgt, die gebruik maken van de facties, zijn uitdagend, moeilijk, lastig, maar wel op een positieve manier. Het is super gaaf om die verhalen te beleven, maar ze zijn absoluut niet gemakkelijk. Je hebt diverse scenario's waarbij je het dus ofwel opneemt tegen één van de facties, of bijvoorbeeld de life and death scenario, waarbij je beide facties tegenover je hebt en ook beide leiders moet uit gaan schakelen. En zelfs als je dat coöperatief doet, is dat nog steeds flink uitdagend. Dus dat is een pluspunt. Nou, je krijgt weer een aantal nieuwe monsters die je ook gewoon aan het basisspel toe kan voegen, maar die dus specifiek in de factiescenario's naar voren komen. En als je die verslaat kun je daar factie rewards voor doen en alternatief kun je daar extra famepuntjes doen. Dus ook wel weer een leuke manier. Dus dat is erg positief gedaan. Ik hoor wel eens klachten dat de fiches een ander formaat hebben dan de fiches uit het basisspel. In mijn editie is dat niet zo. Daar zijn de fiches gewoon hetzelfde formaat. Een andere klacht die ik hoor is dat de kaarten van Bravelier een andere kleur hebben op de rug. Dat is helaas wel heel duidelijk. Daar zit echt gewoon een gigantisch kleurverschil in. Dat is natuurlijk vervelend, want dan kun je dus de kaarten die je koopt er makkelijk tussenuit filteren, omdat je gewoon kan zien dat die een andere kleur hebben. Dan zul je je kaarten moeten gaan sleeven om te voorkomen dat je daar een voor- / nadeel uithaalt. En dat gecombineerd met het miniatuurtje wat er niet zo bruut uitziet als Bravelier op het plaatje hier. Daar had even wat meer liefde en tijd in gekund. Dat is gewoon een klein tegenvalletje. Maar afgezien van dat is het absoluut een uitbreiding die de moeite waard is. De Lost Legion die maakt de Mage Knight eigenlijk compleet en gestroomlijnd. En deze uitbreiding voegt gewoon nog meer mogelijkheden toe om het spel weer op nieuwe manieren te tackelen. Maar alles bij elkaar genomen is Shades of Tezla absoluut een uitbreiding die de moeite waard is. Er zitten een aantal kleine dingetjes in waarvan ik zeg, nou dat lijkt alsof het een beetje geforceerd en snel eruit geramd is. Dat is dan eigenlijk net weer jammer, hè? Wat ik al zei. Het miniatuurtje, niet zo heel erg mooi. De kleur van de kaarten, lettertype van de regels, echt zo klein. Dat is dan weer net zonde. Maar alles bij elkaar genomen, de ervaring die je hieruit haalt, de uitdaging uit de nieuwe scenario's, de facties en de factieleiders. Ja, dat vind ik dan toch wel weer echt een heel leuk element. En dat maakt dat ik deze uitbreiding, ondanks zijn tekortkomingen, toch kan aanraden om toe te voegen als je zegt van ik wil nog meer nieuwe mogelijkheden hebben om mijn Mage Knight meer op tafel te krijgen. Nou, dan is dit absoluut de moeite waard. En vandaar dat ik het gewoon een dikke 7 heb. Nox Spellenzolder.